Maar wat een aparte hobby. Vind je dat? dat is mijn leven. Dat is mijn leven. Het is net iets een hobby, het is je leven Dat is inderdaad. mijn leven worden. Ik moet er gewoon elke keer in. Dat vielen, de sfeer, die wedstrijden, die passie. De verbinding van de mensen met die voetbalclub. Ja, ja. Dat gaat daar volle verder als hier. In Engeland met 92 profclubs. En in de 70 jaren zijn een heel soort supporters die reizen met hun club mee naar de uitwedstrijden. Op een gegeven moment hebben ze voor 60, 70 verschillende stadions bezonnen. Ja. En toen zijn ze, maar dan kunnen we die oren direct nog wel bij doen, dan ben we in alle stadions geweest. En dat was een passie van een groep mensen in Engeland die het voetbal volgen. En in 86 ben ik voor het eerst in Engeland gegaan. En dan kom ik in aanraking met de mensen die daar doggen. Ja. En dat liep mij ik wat. Toen dacht je, dat wil ik. Dat wil ik. Het neemt even tijd, Ja. want ik weet niet net. Ik moet er apart heen. Maar hoeveel stadions heb je nou bezocht? Dus ik ben al in 191 verschillende stadions geweest. In Engeland, Schotland en Wales. Allemachtig. En ik ben bij alle 92 clubs in Engeland geweest. En je hebt een boek geschreven hoe jouw belevenissen. Absoluut. Je bent wel wat schrouwer? Ik kan net typen. Ja, met één vinger. Ik heb het hele boek typt met één vinger. Monsieur, weet je wat mooi En is? hoeveel wordt in het boek? Er staan 98.000 woorden in het boek. En dan heb ik met één vinger in. Allemachtig. En, jou ben ik nou hartstikke dyslectisch, begreep ik. Ik ben wel dyslectisch, ja. Maar er is geen belemmering om geen boek te schrijven. Nee? Nee, waarom niet? Waarom wel? Nou ja, dat lijkt me toch een stukje ingewikkelder dan. Dat is zo. Maar als je wat willen in je leven, Ja. dan krijg je het van me hoor. Denk gewoon terug in. Het kost meer tijd. Maar je hoeft net weer om te gaan en te zeggen van ik ken het net. Het dwan. Daar gaat het om. En nou dan, want je hebt dus alle profclubs bezocht eigenlijk. Wat Ja. is nou jouw... wat maak je nou? Nou, toen ik in Engeland leefde, toen ben ik in Schotland begonnen. Oh ja, natuurlijk. En daar hebben 42 profclubs. Ah, En ik maak nu nog 5 oké. in Schotland. Juist. Maar ook ben er in Engeland, waar clubs uit het amateurvoetbal promoveert naar de voetballeague, te maken voor hen. Ja. Tottenham Hotspur heeft een nieuw stadion. Oké. Brentford heeft een nieuw stadion. Volendijk heeft Everton een nieuw stadion. Maar dat maakt hij weer heen ook. Dus je kent altijd weer terug. Ik kan altijd weer terug.